Er leefde eens een mooie jongen. Hij heette Narcissus. Hij was beeldschoon. Hij had dikke gouden krullen tot aan zijn schouders en als hij met zijn hoofd schudde, dansten de krullen. En hij was bruin, zongebruind en mooi gespierd. Hij liep altijd buiten, was altijd aan het rennen, altijd op blote voeten. Hij had ogen als sterren en mooie wenkbrauwen, roze wangen en een fijne neus. En zijn lippen waren als jonge kersen. Maar Narcissus was heel erg bang voor mensen. Hij was mensenschuw. Hij vertrouwde niemand. Hij was het liefst alleen, alleen in het bos, in de natuur. Klimmen op de rotsen, rennen door de varens. Met de bomen en met de vlinders en de vogels en de dieren in het bos en de insecten. Dat was zijn gezelschap. Mensen die waren niet te vertrouwen. Mensen hoefde hij niet. Daarom dachten de nimfen dat hij arrogant was, omdat hij nooit echt met ze wilde praten en altijd vluchtte. Hij was het niet. Hij was niet echt arrogant. Een van de nimfen was smoorverliefd op Narcissus. Ze verlangde naar hem en ze smachtte en ze wachtte op hem en ze probeerde bij hem te komen, maar het lukte haar nooit. Ze kon hem niet eens goed aankijken. Ze smachtte, ze verlangde en ze wachtte en ze wachtte. Maar het werkte niet. Ze werd dunner en dunner. Ze kon niet meer eten, ze kon niet meer slapen. Ze werd doorschijnend en op het laatst verdween ze helemaal. Alleen haar stem bleef nog over. Echo! Echo! De nimfen vonden dat verschrikkelijk. Zo'n arrogantie. Een van de zusjes was helemaal weggekwijnd. Helemaal weg. Dat kan niet. Dat moet gestraft worden. Zoiets kan niet. En ze gingen naar Afrodite, de mooiste van alle godinnen. De godin van de liefde. En zij vroeg om straf voor Narcissus. Afrodite was de nimfe goed gezind en ze zorgde ervoor dat hij als straf verliefd wordt op zijn eigen spiegelbeeld. En op een dag, toen hij weer in het bos rende en de rotsen klom en door de varens waadde en op het mos lag, toen kreeg hij dorst en ging hij naar de bron om water te drinken. Hij ging knielen in het gras en hij wilde water opscheppen. En toen, wat ziet hij daar? Een beeldschone jongen. Die krulletjes, die gouden krulletjes, die ogen stralend als sterren, die mooie wenkbrauwen, die roze wangen, die fijne neus, die lippen. Het zijn net jonge kersen. Oh, en die fijne kin, die mooi gevormde kin. Hij is goud en goudbruin en zo mooi en sierlijk en zo gespierd. Narcissus keek en keek en hij kon er geen genoeg van krijgen. Zijn hart begon te bonzen tot in zijn keel. En hij kreeg het warm en hij kreeg het heet en hij kreeg rillingen. Dan had hij het koud, dan weer heet. Narcissus was verliefd. En zo bleef hij daar staren en kijken en voelen. Zoiets heeft hij nog nooit in zijn leven gevoeld. En zo bleef hij daar heel de dag. Toen het bijna begon te schemeren, dacht hij, ik zal die prachtige jongen een kus geven. Hij boog zich voorover en wilde zijn lippen drukken op het water. En hij verloor zijn evenwicht. En plons, hij viel in het water en verdronk. De nimfen hoorden wat er gebeurde en ze schrokken. Maar dat bedoelden we niet. Dat gaat ons te ver. Dat hoefde niet. Wij wilden een straf, maar hij is nu dood. Zo'n jongen, hij was zo jong en zo mooi en dat wilden wij niet. Dat gaat ons veel te ver. Wat kunnen we doen? Er was niks meer aan te doen. Toen voelden de nimfen zich verplicht tot een plechtige begrafenis en ze gingen naar de bron en ze zochten naar het dode lichaam van Narcissus. Ze zochten overal, maar ze konden het niet vinden. Het enige dat ze vonden in het gras bij de bron was een prachtige gele bloem, de narcis.